naar Verre, dit is ons vakantiehuisje en we gaan vandaag op pad naar Normandië. Michel, dat is een berg in de zee waar een abdij is opgebouwd. We rijden er nu naartoe. We zitten in de koers met paarden, omdat wij het laatste stuk niet met een auto kunnen doen. Bij de bunkers in Point du Roc en we gaan nu eens een kijkje nemen. Hallo, we staan hier aan de zee in Frankrijk in een echte bunker van de Tweede Wereldoorlog. We zullen eens even rondkijken.
We staan hier nu aan Utah Beach, een van de vele plaatsen in Normandië waar duizenden Amerikanen zijn geland. Laten we even rondkijken. Tot aan het strand kwam, waar dat allemaal soldaten zaten. En van achter bij het stuur zat uiteraard de bestuurder. En daarnaast, daar zaten allemaal kanonnen. En hier van voren zaten soms ook nog kanonnen. Volgens mij zien jullie een amfibiewagen. Een amfibiewagen is een wagen die in de zee kan, in het water en op het land kan rijden. Dit is een jeep van de Amerikanen. En als je erin rijdt, hobbelt het heel erg hard. Op het strand waar duizenden soldaten gesneuveld zijn.